Welkom bij de eerste review van buitenlandsewebshop.nl. We gaan deze keer een Bluetooth keyboard reviewen van de Duke-Stream. Je kunt verbinding maken met je Android toestel, met je Apple apparaten, met je computer, met je laptop. Alles waarbij je een keyboard nodig zou kunnen hebben. Ongeveer €25. Ik had hem met 2-3 weken binnen. Normaal dus. Je kan eigenlijk alles mee wat je met een normale toetsenbord ook kan. Zoals je ziet, alles zit erop. Escape, Tab, Cap, Shift. Wat ook een leuke extra is de laserpointer. Handig voor presentaties, etc. Zoals je kunt zien. Het knopje zit hier. Wat je er ook bij krijgt is een Bluetooth stickje, zeg maar. Voor in je laptop. Of computer. Hij wil er niet uit, maar dit is hem. Erg handig. Mousepad. Links, rechts, op, onder. Alle nummers zie je. Hier. Spatie. Ik zal hem nu even uitproberen op mijn telefoon. Kunnen jullie een beetje zien. Het is een Android telefoon. Samsung Note 2. Ik hoop dat het een beetje te zien is. Hier zie je de muis. Alles kan je gebruiken. Dus aanklikken. Nu.nl. Nou gaan we weer terug. Even wat typen, berichten, opstellen. Gaat allemaal ook erg handig. Vind ik wel dat de toetsjes wat kabaal maken, zoals je kan horen. Je ziet het niet helemaal scherp. Nou, dit was de eerste review voor buitenlandsewebshop.nl. In de link staat onder het filmpje staat de link waar je hem kan kopen op Duke-Stream.nl. Doei!